Ja, sabi ka ada iman. Ah, ya, nikah kalbian. Asu, kaki jemlet kita tekat no meival. Eka prak no bain val jaikan istang kim kia waja mutni kaki. E prak no bain jaisan in vat min val lasat. Kai ki jaya si in vat min ko lasat. Ya, jai si in vat min ko lasat. Kak no bain ko lasat. Ani ne in val lasat. Kom ne in val lasat. Ya kom im ko lasat. Ya, kom no im ko lasat. Ori kaki jaikani vaisam ekani no pai yau siani jaisani tian kani no pa machine hukum liptin bak eka raprate jaikani vaisi kaki wache mutem no pa vaisi kani ni sprate vaya hutel vodano aangehouden maar ze kan je spraken, maar ik kan hij het is nog hard en is ka, hij kan niet praten, hij kan nog van mij nu zien, ja, wees je in wat nog bij haar praten, ja, hoe kom het zijn niet van mijn zin, hoe kom het zijn niet gezien, hoe kom het ik hier gezien, ze praat nog bij niet nou niet, hoe kom het zijn niet nou niet, kast de aan, kan je nou nog praten, hoe kom het nou, hoe kom het later, ja, kijk je weet je, moet nog wezen. Je moet maar wezen. Ik laat de dag zo goed dat jij met nummer wezen. Ik heb geen nummer gespeeld. Ik heb geen nummer wezen. Ik heb geen nummer wezen. En ik praat nog bijna. Ja. Dus ik ga aan iemand. Ja. Zeg maar niet einfach. Maar ze moet mij wezen, ik kan nog veel wezen. Laat de dagen, als je die ene niet, maar je praat nog bij je. Maar hoe kom ik voor jou nog op wezen? Ja, tot daar als ik wat aan de naaien kijken. Die video wordt naar live gekeken zijn. Als ik in wat weinig op wezen. Hij kan niet verstehen, maar zijn broer kan me niet wijzen. En hoe kom je zo elke dag is alle ding? Ja, ik kom klaar, elke dag is alle ding. Niemand kan van mij komen wijzen, kijk je zijn. Wanneer van mij kon lessen, wanneer van mij zien kan. Ja, ik doe niet denk je Junior King was hier. Ik heb me die om te wassen, hier te wassen. Ja.